46, sorry. Alweer moedig of... Nee hoor. Nee, ik geloof Nee het hoor. niet. Je hebt wel heel erg natuurlijk geleefd. Ja, het is goed zo. Ja, wat is er aan de hand? Nee, al die jaren moeten we eigenlijk een stukje overdragen aan onze collega Wiebe. Want ja, op laatste ben je op mijn leeftijd en zeiden de jonge mensen maar er weer voor. Nou, Sapje is mooi voor een persoon. ja, doe dat maar en dan doe ik hem zo'n beetje Kijk, erbij. Nou, Klaas is 64 geweest en het is goed zo. We willen eigenlijk nog wat andere dingen doen. We hebben nooit geen tijd voor hem, maar nooit geen moeite met hem, want het weer prachtig werk. Dus het weer altijd mijn plezier en nog mijn plezier. Nee, dus ik ga er wel zin in. Ja, Ja, wat vrije tijd. ja. Ja, Nou ja, dat is ik. ja. Ja, toch? Als je veromzorgen op al die jaren dat je met de dieren hebt, wat zit je daar dan van bij? Nou, eigenlijk hebben we wel hele mooie hechtepunten. Gewoon, we zijn natuurlijk jaren alleen in dat water. Voor wij begonnen met een paar kistjes appels en een paar kistjes groente op mijn jadderke. Ja, ze staren een kanderen zijn broek en vertariske. En op een gegeven moment kwam de kooptoonbank ook eens zegt en begon het rauwkost te snijden. En ja, eigenlijk is het altijd vooruit gaan. En ja, de hechtepunten die we gewoon hebben, dat we wel meedoen aan vakwedstrijden. Strijden bij de beste trainer van Nederland om te bezieken dat we nou de beste prijzen naar Friesland halen kunnen. Ze hadden de beste groentezaak van Friesland en de op één na beste van Nederland. Klaas en Maaike van der Meer uit een woord streden mij nog 80 oren groentezaken om de titel Beste groenteman van Nederland. Het begint wel wat kriebelen, mag ik zeggen. Ja, dat we wel een beetje een nieuw gevoel in de maag. Ja. Dan kan je wel merken dat je krijgt een bloempje, je krijgt een kaart en er worden goede woorden zijn. En ja, dus dat, ja. En je mag maar mooi genieten. Dank u wel. En hij hem een goede opvolger. Ja, hij had 16 jaar buis, dus dat moet goed werden. Hè. We hebben gezegd om het altijd goed voor te doen en dat is altijd in goede harmonie gaan. Dus ik denk dat we wel een goede opvolger hebben, ja. That's the remedy.